means and services. Nope. Somewhere beyond the sea, somewhere waiting for me, my lover stands on golden sands and watches the ships that go sailing. Somewhere beyond the sea, she's there watching for me. If I could fly like birds on high, then straight to her arms I'd go sailing. Weer in mijn eentje op pad. Wij zijn uitgenodigd bij Jep Events in Hulst voor de tekening van samenwerkingsverband van Grenspark Groot-Saftingen. En als streekholder, als gids en natuurlijk als gastheer bereid ik me helemaal voor om hier een prachtige bijeenkomst te hebben. Kijkt u mee? Nou Pieter Jan, we hebben hier een heel belangrijke bijeenkomst van samenwerkingsverband met 11 partners. We hebben een beweging op gang getrapt. Die is al 5 jaar bezig. Maar om een beweging op gang te trappen en daarna eigenlijk te komen tot de resultaten, dat duurt eventjes. Ja. En nu krijgen we eigenlijk 5 jaar de tijd om al die dromen die we gemaakt hebben, om die ook uit te voeren of verder te brengen in het gebied. En dat met die 11 partners natuurlijk. Ja, met die 11 partners zeker. Want die maken het ook mogelijk dat wij ons werk kunnen voortdoen. Maar zeker ook met de gastheer, met de stakeholders, met de landbouwers. Kortom, samen aan de slag. Ik krijg steeds meer te horen dat de mens centraal staat. En dat is heel belangrijk. Zeker. Er zijn daar een aantal opgaves geland in het gebied. De ontpoldering van de Hedwige Prosperpolder. De natuurcompensatieopgaves. Waar dat men eigenlijk niet stilstond bij wat dat de lokale vraag was. Okay. En wij proberen met Grenspark toch ook te kijken waar zit die meerwaarde voor het gebied. Welke samenwerking zijn hier mogelijk en hoe kunnen we eigenlijk die meerwaarde samen mogelijk maken. En dat is een beweging en dat doe je niet van vandaag op morgen. Daarvoor ga je een relatie aan, samen met de partners, samen met die stakeholders. En dan kunnen we hopelijk beginnen bouwen en beginnen opbouwen aan onze streek. Echt het punt, hij zegt van, nou dat wijs ik aan om mijn gasten te ontvangen. Maar als we gasten ontvangen, dan neem ik ze altijd naar een aantal plekken mee. Als ze door de haven komen, krijgen ze al de havenzicht. Omgekeerd, als je op 10 minuten van de deurgang Dok rijdt, kom je eigenlijk doorheen die polders, waar ons voedsel van vandaag geteeld wordt. En kom je eigenlijk aan het verdronken land. En dat brakwaterschor, als je de moeite neemt om over de dijk te gaan, dan zie je eigenlijk een enorme, ganz andere wereld. Die drukke haven naar die uitgestrekte natuurontwikkeling. Dus die haven, die landbouw en die natuur. En zeker ook stilstaan bij de dorpjes, want die hebben ook allemaal een eigen kracht. En allemaal leuke cafeetjes en restaurants waar het heerlijk toeven is. Dus ik vind eigenlijk de combinatie van alles, denk ik dat we veel troeven in handen hebben. Ja.
Mevrouw Gillis, ik zie hier een heel blij gezicht vandaag. Ja, natuurlijk. Wij zijn als provincie Oost-Vlaanderen ontzettend blij dat wij hier hebben mee kunnen ondertekenen aan de samenwerkingsovereenkomst van het Grenspark. Ik denk dat het een enorme meerwaarde heeft omdat we net grensoverschrijdend werken. Daar zit een sterkte in met de provincie Zeeland, met de provincie Oost-Vlaanderen, andere partners daarbij. Ik denk dat het ontzettend belangrijk is dat we hier een stukje natuur voor de grensbewoners creëren, omwille van het feit dat we op zoek zijn echt naar meer natuur en naar meer bos in onze streek. Ik hoor steeds meer dat de mens centraal staat in het Grenspark. Vanuit de drie eenheid zoals we het genoemd hebben, haven, natuur, landbouw. We creëren meer natuur, we creëren betere landbouw en we creëren economie, een haven voor de mens. Ja, en de kracht natuurlijk ook van het project is dat ze streekholders hebben. Ze hebben gastheren en gidsen. Als je een samenwerkingsovereenkomst zoals het Grenspark ondertekent, dan is het belangrijk dat dat gedragen is. Gedragen vanuit de basis. Ja? Democratie, participatie, enorm belangrijk en dat is hier wel heel sterk aanwezig. En dat is natuurlijk ook een sterkte van dit Grenspark. Ja, nou heb ik een mooie kaart, dat is de gastherenkaart. Mag ik u verzoeken om aan te wijzen wat u nou zelf zo'n beetje heel leuk vindt? Dat kan dus in Vlaanderen zijn, maar het kan natuurlijk ook in Nederland zijn. Wel, ik ben de dijk aan het zoeken, ja? Waar dat je opgaat aan de keet, aan de informatiekeet. Kijk, als ik daar sta en ik heb mijn verrekijker bij en ik kijk uit over de immense vlakte van natuur, dan kom ik tot rust. En als je dan een of andere vogel kunt spotten. Ik was er deze week en ik heb de koninginnenpage daar gezien. Een mooie vlinder. Dat is een vlinder, hè? Dat is toch fantastisch. Nou, over 10 jaar, hoe ziet u de toekomst van dit Grenspark? Ik heb een glazen bol, denk ik. En als ik daarin kijk, dan zie ik hier een aantal koppeltjes bruine kiekendieven over het Grenspark vliegen. I know beyond a doubt my heart will lead me there soon. We'll meet, I know we'll meet beyond the shore. We'll kiss just as before. Happy we'll be beyond the sea, and never again I'll go sailing. No more sailing. So long sailing. Bye bye.